wie dat ik wel verrassend vind bij de CD&V, dat is Annelies Verlin. Die is wel, dacht van, zo'n hippe vrouw. Ken je ze, Annelies Verlin? Zo'n grote, dat denkt van, daarmee zou ik wel een keer wel uitgaan. Annelies Verlin, maar ja. Ik dacht zelfs dat ik ging op stem, maar tot haar nieuwjaarsboodschap. Dat ik het hoorde en dan weten, je mag nog zo hip zijn als je op de lijst van de CD&V staat. Jezus zit altijd ergens diep in je hartje. En ik zal bewijzen. Ik heb een aantal quotes geknipt vanuit haar nieuwjaarsboodschap. DJ, zet maar op. Ik ben Annelies Verlinde en ik ga voor een samenleving waarin we uitgaan van de kracht van mensen en waarin we geloven in het algemeen fatsoen van normen en waarden en wetten die we respecteren en meehelpen verdedigen. Had de hoesting om op die partij te stemmen, nee? Wat deed hij gezegd? Dat is de macht, zo wollen. Hij verstaat er niets van. Hé, maar nu wordt het beter, hè. Zet maar op. Ik wil meebouwen aan een samenleving waar het veilig is voor kinderen om op te groeien. Dus een samenleving waar het veilig is voor kinderen om op te groeien. Want daar staan de katholieken voor bekend, hè. Dat is hun specialiteit, hè. Om veilige omgevingen te creëren voor onze kindjes, hè. Maar het wordt nog beter, hè? Echt waar. Nu, dat is mijn favoriet. Zeg maar op. We moeten de normen en waarden in ons land koesteren. En samen een vuist maken tegen iedereen die met slechte manieren het onmogelijk maakt voor anderen. Dus samen een vuist maken tegen iedereen met slechte manieren. Oh, dat we daar nog niet op gekomen zijn. Om al die problemen op te lossen, al die drugsproblematiek in Antwerpen en in Brussel. Maar jongens, moesten we nu allemaal samen een keer tegelijkertijd naar buiten komen en een vuist maken en zeggen tegen al die drugsdealers, easy, met je slechte manieren, stop er maar mee. Hè. Ze zullen nog een beetje staan kijken, ze. El Chapo is er weg, zijn ze. Ja, jongens. Hé, maar nu top of the bill. Zet Wij maar op. We geloven in de kracht van fatsoen. Zo kletter! Oh, mooi jongens toch.